kijkers van Luca Vivo. Beetje laat vandaag, maar we don't give a shit. We gaan reageren op de beste tune die de vorige week is uitgekomen. Uit vele die de vorige week zijn uitgekomen. Joost Klein, Hallo Nederland, featuring 10-2 Beats, man. En Joost Klein stelt nooit teleur. Hij stelt echt nooit teleur, let op. This song is AI generated. Produced by 10-2 Beats. Big shout out naar KFC man en Appie Moes. Wow, it's a perfect time for unity. Hallo Nederland, ik vraag me iets af. Waarom zie ik niemand in de straat met een lach? En waarom moeten wij verplicht slapen in de nacht? Ik vertoon keurig gedrag en ik zeg netjes gedag. Doei, ik ben zo fly, ik eet mijn taart. Ja man, dit is fucking hard. Dit is echt... Joost stelt nooit motherfucking teleur. Echt nooit. Hij heeft fucking voor tunes uitgebracht en ik ken ze bijna allemaal ver uit mijn hoofd, man. Swag. Shout out naar Joost. Hij is verreweg mijn favoriete artiest. En daarna natuurlijk Burning Fick. Binnenkort weer reacting shit op Burning Fick, man. En als je mij nu kent en Burning Fick nog niet volgt, wat de fuck, broer? Met gebak. Geef me wat appels, maak een taart met gemak. Ik word wakker, ik lees de fabeltjeskrant. Mijn familie en ik hebben steeds vaker contact. Let's go. Ik vind het allemaal prima, maar we bestellen geen pizza. We gaan naar Praag of Ibiza. We komen bij de grens en we vragen geen visa. Je wil het graag of je ziet, maar we zeggen hasta la vista. Kijk, dit stukje, de beat en gewoon de tekst op, doen we nog een beetje denken aan die tune Albino. Ja, man. Die tune Albino is ook fucking met deze vibe. Maar op het einde wordt hij wat anders, maar nu nog wel, zeg maar. Rap sequence. I repeat. Aangenaam, Joost Klein is de naam. Ik voel me net zo'n kamer, zoek al jarenlang een baan. Met taal bekwaam, maar heb mijn school niet afgemaakt. Ik ben met Daan, we hebben dingen gedaan. Geef je een feestje, dat zijn wij van de partij. Gekke blonde haren, maar zit niet bij een partij. Kom met mijn maten, ben met Appie en Martijn. Ik denk aan vroeger hadden Griekse... Yo, ik kan eigenlijk niet meer reageren, man. Ik kan niet gewoon van genieten, man. Ik hou van Joost de fucking muziek. Latijn. Ik heb wel vrienden op het wereldwijde web. We spelen spelletjes en hebben geen WhatsApp. Ik vind mijn vrienden en dat zonder Google Maps. Ik kon voetballen worden, maar ik had last van mijn nek. Met mijn makkers in een kleine auto, Mr. Bean. Ik was blij, ik heb ze gisteren gezien. Mijn vrienden en ik, wij zijn een prima team. Zij maken duurzame kunst en ik maak gratis memes. Ja man, ja man. Ik hou van Joost fucking muziek. We want this year the Young Gravy Kid Joost collab, man. The Young Gravy Kid Joost zou motherfucking KO gaan, man. Ik zweer het. En album podcast, Young Gravy's album. Coming soon. Ik heb al een grote bek over dat ik shit ga maken, maar doe het vaak nooit. Maar Young Gravy's album wel. Wat zeg je? Wat praat je dat ik het nooit doe, man? Young Gravy's album is ziek. Je is ziek, man. Zieker dan iedereen met corona. You get me. CPU overload. Program self-destruct in 4, 3, 2, 1. Wow. Ik zeg het natuurlijk over een aantal artiesten van yo, hoe langer ik ze ken en hoe meer muziek en hoe nieuwer de muziek, zeg ik, als ze nieuwe muziek uitbrengen is het nog harder, zeg maar. Joost, de nieuwe muziek die je uitbrengt wordt steeds beter, man. Ik zweer het, dat is bij Burning Fick en dat is bij Joost. Mensen slapen op Joost, man. Mensen slapen op Joost. Dit is fucking hard. Joost is een motherfucking kunstenaar met woorden, man. En 10-2 is een kunstenaar met, I don't know, keyboard en een computer, man. Swag voor de video. Abonneer op motherfucking Luca Vivo. Zie ik jullie maandag bij een nieuwe video. You know, big bars, man. Swag. Hey, 101 bars, hit me up, man. Swag.